Wie is het? Dag Jo. Wat? Zo is het mij? Nee, Goed zo. Oh zo. Goed. Ik ben Jules van Survive All. Ik heb mich, ja. Ben je blij 3 maanden gerend, hè? En de jongens hebben me gevraagd om het leuks met dich te gaan doen. Dus, oh god, oké. Ik zie dat ze helemaal anders gedaan. Heb je net ervaring in het vallen? Vallen, ja. Opsom, vallen, kroepen. Ja, enigszins, ja. Heb je al net gebroken? Goed? Nee. Nee, oké, vandaag de eerste keer. Je hebt altijd zo'n kater. En een kater al. Ben ik ook gebroken eigenlijk, ja. Dat is wel zo. Ik zou zeggen, kom lekker met. Ja. Nu is ze weg. Ja, ik weet het niet. Nou goed, verstaan u op de brug van kan? Ja. Oh, bungee jumpen. Inderdaad. Ik ken dat op kan, op de brug. Dat zullen we vanavond nog weten. Die jongens willen controleren. Controleren, ja. Alles wat circuit is, ga ik weer naar zijn baas en tanden. Nee, nee, nou wel. Zo. Wacht, die heeft iemand van achter. Iedereen lief van Jo, dat was niet bang te zijn, jongen. Ik heb het touw uitgetast. Het heel mich, dus het komt goed. Dus moet ik 2 meter lang gaan. Ik ga het even uitleggen. Jij staat gewoon met dich op de randstond van de brug. Ja. We komen dus gezien naar waterstoel liefst. Ja, oké. Ja, wat ze moest doen is, ja, ik ga even de elastiek los hangen. Zo op een boot. Zo. Ja. Zo, gewoon zo houden. Ja. En wat ze moest doen is heel belangrijk, moest ze gewoon voorover laten vallen. Oké. Gewoon voorover, even even wat hoger, dus even overheen, ja. Ja, oké. Zo? Ja, daar. Ja. En nu komen we richting reling komen. Ja, oké, goed. Vul ze eerst even met een hand, dan is dat veulenboet zo ongeveer een toonmos. Zo hoog is het. Oké. Ik sta nog achter de deur, ik steek een hand uit, is niks. Ja, oké. Hand op de boos. Die kant op, Okay, ja. Het is even, het lijkt allemaal ingewikkelder als het is. Dan blind ook op. Ja, Maar ik heb prima goed. Goed, oké. Tel ik tot 3. Mogelijk voor u te vallen, hè? Deze is voor u vallen liefst, ja, want achter u was op de straat. Oké. Oké. En 2, 3, dat is het. Maar de beeld is wel leuk. Gewoon niet te veel. Ja, we hoorden eerst even in goeie en wel weer heel goed, weet je. Maar ja. Als dit al een teleurstelling is, waarom het is getrouwd is. Ja.